Sylvia! Sylvia! Mijn vriendin! Waar is mijn vriendin? Hey! Mijn vriendin! Mijn vader! Hallo, Sari. Hoe gaat het met jou, mijn vriendin? Die heb ik bij lang klas gezien. Hey, nee, het gaat goed. Hoe gaat het met jou? Ach, ik struggle maar zo aan. Ja. Weet je, deze is zo anders. De makeovers is nice. Wanneer? Jij probeert jou. Dat lijkt nou precies hetzelfde zoals die lazy geweest. Was ik zo lang lazy? Om precies te wezen, toen Mike zijn eerste pensioenpijl gekomen. Weet je wat eigenlijk voel ik zelf? Ik breng voor jou al die lak. En dan kan ze me voelen uit de pijl. Dus I feel it in my spiritual feeling. En jij is 100% recht. Is dat geld op pad? Ja, maar in plaats van op pad in, is al reeds op pad uit. Wat betekent dat? Ik heb nou zeker zo 3 weken terug al bij zijn tweede pensioenpijl gekregen. Hey. En ik heb daarmee die is mooi gemaakt. Waar mooi gemaakt? Sari, jij beseft zeker dat mij is bitterlijk groter als die gedeelte bij jij kent. Jij was nog eens aan binnen geweest, hè? Dat is ook weer waar, mijn vriendin. Wie soms wens ik aan jou zo goed kent zoals je mij en andere mensen deze kent. Weet je, maar dat is wat ik actually omgeef aan de mensen. En gaan kijken voor die mensen van wie ik vroeg omgeef. Wie en dat is zo mooi van jou, mijn vriendin. Als bij je is special. Mijn omgeven werkt een beetje andersom. Hoe bedoel je? Die mensen wie ik omgeef, ik ga glad eens naar huis toe niet. Dat is hoe bij ik wil omgeven. Want ik geef wel een space, van ik zoek space mee. Zo, eindelijk je glad die om van mij niet. 100% ga ik geen om van jou niet. Hey, wanneer is lief van jou? Hey. Sari, hoe kan ik jou helpen? Ai, nee, wie zei ik zien dat je van mij enigszins moet helpen, mijn vriendin? Ik kom kijken hoe gaat het met jou, mijn enigste zuster. Rechtig, Sari. Jij was nog laatst keer hier toen ik geld gekregen en jij geld gezocht. Nou, als je alweer hier, want ik heb toevallig maar zo geld gekregen. En jij wil, ik moet geloven, je komt kijken hoe gaat het met mij. Zo, hoe gaat het met jou? Oh, nee, het gaat eindelijk goed met mij. Net, ben je bezig? Nee, ik verneem je zo bedrijvig. Mijn vriendin, je moet niet hier om mij te vragen om te helpen. Ons is hier voor elkaar. 4 graad 7, toen punt ik zelf in zijn eigen klas. En met mijn 21 birthday function moest ik voor geld zelf ingezameld. Dat is ook toevallig een van de gasten Tyler ook. Wie, die kerk heeft zo dominees gechanged over jaren, hulle komen en hulle gaan. Maar die teels wat ik geleerd heb, liggen nou nog steviger vast als bij verhoudings en huwelijken. Nou, hoe komt dan Jan er nodig om te teel of te pijn te zijn klaar te doen? Nee, maar gewoon, je weer om die groot ijs. Het groot ijs van jou te varen in het paleis. Jij zei altijd, ik zeg goed, dus kinderbek hier niet door. Zo wit van jou vertellen wat die banaan kan. Nee, het mag gewoon word on the streets is. Je is bezig om werk bij je huis te laten doen. Terwijl je werk langzaam in het salon stilstaan. Maar wie wat zeg ik van dit, mijn vriendin? Als recht. Maar hij is jong. Zij moet leren onder druk te werken. You deserve the break. En ik is blij je stem samen met mij. Ja, nee, ik zei zo. En wie heeft mijn vriendin gepraat van onder druk? Ik is zelfs een beetje onder druk. Sorry, ik heb niet geld om voor jou te leren. Hou je door je man zijn geld. Hou wat ik wil tegen niet. En je moet op mij klinken zo abuse. Je begint jou deel bang bij het salon, want je is partners. Nee. Mag jouw mieren plek gepijn worden. Mag elke stoel 1 poot verloor, jouw zink lek en jouw tiles 1 uitval. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.